Dag studenten, welkom bij een nieuwe video, een verrassingsvideo. We gaan vocabulaire oefenen, maar welke vocabulaire, geen idee. Dat is een verrassing. Ben jij wel eens iets kwijt? Raak jij wel eens iets kwijt? Ik nooit. Maar weet jij wie ook heel veel kwijtraakt? De post. De post raakt heel veel kwijt. Ze raken jouw pakketjes kwijt. Ze raken mijn pakketjes kwijt. Ze raken de pakketjes van iedereen kwijt. En wat gebeurt er uiteindelijk met jouw pakketje als zij niet meer weten van wie dat is en waar dat naartoe moet? Dat verkopen ze aan een bedrijf dat het weer doorverkoopt aan mensen die denken dat dat een leuk cadeautje is voor mij. Dus ik heb op tafel een paar zeer mysterieuze pakketjes liggen en ik heb echt geen idee wat erin zit. Ik hoop dat ik dit allemaal op YouTube kan laten zien. Is dit jouw pakketje waar jij al 2 jaar op zit te wachten? Jouw nep Apple Watch uit Maleisië of jouw Levi's uit Tajikistan? Laat het weten in de reacties hieronder. Ik heb dus geen idee of dit een leuke video wordt of een saaie video, maar het is een avontuur dat jij en ik samen gaan beleven. Dus laten we beginnen met een klein pakje. Er staat een vraagteken op het pakje. Het zit in een plastic hoesje, een plastic zakje dat ik open maak, dat ik open scheur. En wat zit hierin? Geen idee. We weten het nog steeds niet. Dus we maken het open. Het is made in China, maar wat niet. En dit is heel duidelijk. Dit zijn verschillende oorbellen met een kerstthema. Ik kan niet helemaal zeggen dat dit is wat ik hoopte dat erin zou zitten. Maar zeg eerlijk, staat dit mij goed of staat dit mij goed? Ja, sneeuwpoppen, kerstmannen, kerstbomen. Als jij nog op zoek bent naar oorbellen, naar oordecoraties, dan zal ik de link naar mijn Marktplaats account in de beschrijving zetten. Goed, dat was cadeautje nummer 1 voor mij. Dit is heel licht. Ik maak het ook open. Is dit lingerie? Een onderbroek? Ik weet het niet, want het zit weer in de volgende verpakking. Ah, dat is heel handig als ik video's maak. Een micro SD-kaart van 64 gigabyte. Daar kan ik met mijn nieuwe camera zeker 5 minuten op filmen. De volgende. Ah, nee. Ik weet het eigenlijk niet. Wat zit hierin? Nog meer stickers. En ik heb het idee dat deze gloeien in het donker. Klopt dat? Nee, ze zijn gewoon wit. Maar er zit wel een hele mooie maan bij. Er zit een hele mooie maan bij. Ja, dit kan ik ergens op plakken. Is mijn kamer er mooier op? Dat weet ik niet. Maar we gaan door. We stoppen niet. Dit voelt als rommel. Het voelt als rommel. Misschien weer iets voor kerst. Ik heb echt geen idee. Wat is dit? High fashion sjaal met... Sorry, dit blijft een mysterie. Dit blijft nog even een mysterie. Ik wil dit ophouden. Ik wil dit aanhouden, maar het maakt een beetje te veel lawaai voor mijn microfoon. Dit staat dan wel weer goed met mijn oorbel. Nou ja, goed. We hebben nog 3 pakketjes over. Ja, nog 3. En dit is... Ah, kijk. Als jij op vakantie je telefoon wil gebruiken in het water, en wie wil dat niet, laten we eerlijk zijn, dan kun je dat hierin doen. Ik heb er nu 2.
En ik heb 1 telefoon, maar goed, ja. Ik kan wel van kleur wisselen. Ik kan het in verschillende kleuren gebruiken. Dus is dit meer of is dit meer een match? Er zitten ook nog koordjes bij. Het koordje gaat om je nek dan, denk ik. Of niet. Misschien moet je dit juist zo als je gaat zwemmen. Ik denk het toch niet. Nou ja, goed. We hebben hem dus in, wat is dit, turquoise, in groen-blauw. Dit kan mooi drijven. Dit kan mooi drijven op het water. Zo. En we hebben hem in zwart. Nu heb ik er nog 2 over. En waar hoop ik op? Wat hoop ik dat het is? Misschien een scheerapparaat. Misschien een universele afstandsbediening. Maar nee, dit is snowboard en skibril. Er zit nog wel een sticker over het plastic. Want dit is allemaal van plastic. Ik weet niet hoe goed dat is voor je ogen. Er zit een hoesje bij voor de skibril. Maar ik wil hem natuurlijk nu niet in de hoes doen. Ik wil hem even opdoen om te kijken hoe hij mij staat. En ja, het is de skibril, dus het is een hij. Het is een man. Kijk, dit is natuurlijk goed voor de jaren 2000 look. Maar als je mij ziet snowboarden, dan ziet dat er zo uit. En ook in de sneeuw moet jouw telefoon natuurlijk blijven drijven. Dan zijn we bij het laatste pakketje aangekomen. Mijn hoop is op dit laatste pakketje. Dit is het grootste pakketje en het zwaarste pakketje. Wat gaan we hierin aantreffen? Dit is nog best dit is nog best handig. Dit is best nog handig. Want wat is dit? Dit is draagbaar. Dat betekent dat je het kunt dragen. Hè? Baar is iets dat je kunt doen. Het is maakbaar. Je kunt het maken. Iets is onmisbaar. Je kunt het niet missen. Dit is draagbaar. Je kunt dit dragen. En dit is een apparaat om jouw accu te starten. Dus wanneer de accu van jouw motor het niet doet of van jouw auto, dan kun je dit zo op de accu zetten. En dan zit hier een apparaat bij waarmee je jouw auto kan starten of jouw motor. Hoe vaak gebeurt het dat jouw motor of auto niet wil starten? Nooit. Nee. Bij mij is dat 1 keer in het jaar. Dat komt 1 keer in het jaar voor. Dat gebeurt 1 keer in het jaar. Dus met mijn kerstoorbel en mijn snowboardbril en mijn waterdichte telefoonhouder, mijn slingers, mijn SD-kaart, mijn sticker die vast in het donker gloeit, ben ik helemaal klaar voor een wintersportvideo. En als het dan te koud is op wintersport en ik kan mezelf niet starten, dan zijn daar vast ook manieren voor. Oké, dit was een tafel vol verrassingen. Ik ga mijn kamer mooi maken met deze stickers. En volgende week weer een nieuwe video met betere woorden dan vandaag. Tot dan. Doei!